Zo, welkom bij de verlenging van Tafelvoetbal. Rafael van der Vaart liet de nabeschouwing van het Nederlands elftal schieten omdat hij iets verkeerd gegeten had. Maar hier zit iedereen nog aan tafel. Reginald Maurice Graaf en Bert van Marwijk. Allemaal goed gegeten, mannen, van tevoren? Ja. Ja, slim fit, hè? Gewoon, heb jij sportmaaltijd. Ik moet zeggen, heb jij een maaltijd van tevoren, standaard? Klein broodje. Nou, je het over sportmaaltijden hebt. Toen wij startten als profvoetballer, Ja. en waarschijnlijk ook in jouw tijd ook dan, dat mensen weten dat nou niet meer. Maar toen was biefstuk met brood was toen de sportmaaltijd. Ja. En dan die biefstuk, dat brood soppen in die jus van die biefstuk. Maar gewoon alleen biefstuk en brood? Biefstuk en brood. Nou, wij gingen ook wel eens... ik denk dat jij daar ook bij was, met Westerhof. Nee, daar was ik net niet bij. Toen trainde ik mee. Ja. Moesten we bij de Graafschap uitspelen. En hij had een restaurant bij Arnhem, tegenover het station. Ja. En dat was een mooie tussenstop voor ons, voor naar Doetinchem. Dus wij stoppen daar. En er werd nog net geen bier geschonken. Maar Friet. het was een biefstuk met friet. En toen zei ik, trainer, kunnen we niet ijs nakrijgen? Met een beetje slagroom. En kregen we zo'n bonk vanille-ijs, slagroom eroverheen. Lekker. We zaten helemaal vol. Ja, en 2 uur daarna moest je voetballen. En toen wonnen we ook nog. Dat was wel heel erg leuk. Maar het was altijd biefstuk. Ja. Altijd biefstuk met brood. Ja. Het is wel het verhaal, ik moet nou aan denken, nou, dit zegt dat Barcelona voor de Champions League bij Newcastle moest spelen. Mm. En dat ze van tevoren ook eten. En die Spanjaarden die drinken daar een glaasje rode wijn bij. Maar dan had hij, wie stond daar voor? Nadal stond daar toen achterin. Ja. En die moest tegen Asprilla. Ja. Van Newcastle. Slecht speler toen, hè? Sterke, snelle spits. Die ging 3 keer in de fout. Asprilla 3 doelpunten, dus die gingen eraf met 3-1. Maar dan ging het ook over dat dineetje vooraf. Ja, natuurlijk. Onder Van Gaal was dat nog. Oké, lang geleden, jaren 90 dan, eind jaren 90. Van der Vaart die we net noemen, heb je nog mee gewerkt natuurlijk, hè? Ja. Jan Zelftal, HSV, wat was dat voor jongen? Hij heeft nu een boek uitgebracht, dus er zal vast iets over jou verteld gaan worden. Wat kun jij voor... Geen idee, maar ik kon het wel altijd goed met hem vinden. Ja. En ik vond het een hele aardige jongen en ook een geweldige speler. Alleen ik had met hem altijd... In zijn tijd was de discussie, het was of Sneijder of het was Van der Vaart. En wij speelden op het middenveld met 2 controlerende middenvelders. Sneijder, Van Bommel en de Jong. Ja. En die maakten dat elftal zo sterk. En Wesley kon zo ongelooflijk snel wegdraaien. Dat paste heel erg goed. En op het moment dat Wesley ingespeeld werd, voordat hij de bal kreeg, dan was Robben al aan het lopen en Kuyt ook. Dus hij in zijn draai... Hij kon hem links en rechts geven, zag hij het al en zette hij die jongens vaak voor de keeper. Ja, en Rafael was een ander soort nummer 10. Hij leek ook heel langzamer, Bert. Hij was niet zo langzaam, maar langzamer dan maar hij had door zijn manier van lopen. Een snelle handeling. Ja, dat wel. Ja. Maar ik heb ook Rafael wel eens geprobeerd, ook aan de zijkant, linkerkant, een beetje hangend. Maar dat paste ook niet zo goed in het elftal. Over het algemeen heeft hij best wel veel gespeeld bij mij. En bij HSV was hij altijd baas. Tottenham. HSV in de Premier League. Ja, maar ik bedoel, toen ik trainer was in Hamburg, heeft hij ook alles gespeeld. Ja. Alleen hij raakte daarna ook geblesseerd. Ja. En hij heeft bij Tottenham natuurlijk een hele goede periode gehad. Ja. En ook nog een tijd bij Real Madrid. Dat is wel een mooie carrière. Maar ook bij Oranje was het eigenlijk wel jouw eerste pion achter die vaste 11 die we al lieten zien, zeg maar. Toch? Hij was wel de eerste die er voor jou bij kwam. Nou, hij hoorde vaak bij de eerste 11. En hij was ook vaak de eerste die ik niet inval. Ja. Ook in het begin van het WK, hè, met de blessures van Robben toen bijvoorbeeld en zo. Was het toch wel vaak de man waar je op terugviel. Maar geen vrees voor wat in het boek kan komen over jou? Zo. Valt allemaal nee, ik heb jij begint er nu over. Ik heb er geen moment stilgestaan. Maar nee. Waar ben je bang voor? Nee, een zwembadverhaal of zo? Nee, weet ik veel. Nee. Je bent dus wel altijd bang als ik zeg dat ik een boek ga schrijven. Maar bij Van der Vaart... Nee, Gaat er ook gebeuren? Tuurlijk. Een boek schrijven? Ik ben er al een tijd mee bezig. Ik denk nu zo'n 30 jaar. Ja? Het zien jullie op. Ja, maar ik kan het ook heel goed, maar door mijn ADHD heb ik iedere keer weer een andere interesse. Dan moet je misschien een ghostwriter inhuren of zo. Nee, dat doe ik zelf. Ik weet een mooie titel voor het boek. Ja, ik ook. Spiegeltje, spiegeltje. Aan de wand? Nee, maar we hebben zoveel... Alleen al die paar jaar dat wij met die coryfee hebben gevoetbald. Je lacht ook overal mee, hè? Vindt het leuk? Ja. Het niveau van de show, Bert, ik praat even we zitten op YouTube, hè? Dus maar we hebben zoveel... Ja, precies. We hebben zoveel anekdotes al alleen al in onze tijd meegemaakt. Ik mocht meetrainen in 83
met Westerhof, ja, daar kun je een hoofdstuk aan wijden. Hughes, Kobrom. Die trainers alleen, dat waren mijn eerste 3 trainers. Dan zei ik altijd, nou, ik ben dus redelijk goed. En daarna Curver. Nou, dan heb je een bloemlezing aan karakters. Encyclopedie vol. Ja. Trainers. Bij MVV zit een relatief nieuwe trainer natuurlijk, Peter van den Berg. Daar heb jij nog mee gewerkt toen je bij Feyenoord zelf trainer was. Zag je dat toen al een trainer in destijds? Nee. Dat soort vragen die hebben ze mij ook gesteld. Ja? Zo vaak. Van, wist je al op jonge leeftijd dat je trainer werd? Nou, antwoord was? ik heb daar nooit Ja, maar bij Mark zou je dat gelijk denken als speler. Ja, spelers die altijd in de as van het veld gespeeld hebben. Daar zou ik het eerste bij zeggen, nou, dat zou wel eens een trainer kunnen worden. Maar ik had dat gevoel bij jou wel. Gek genoeg. Ja, maar dat komt denk ik ook omdat ik op mijn 28e op het middenveld ging spelen bij MVV. En 2 jaar daarna nog een linie naar achteren. Ja, en dan op de een of andere manier dan denken mensen dat je sneller... Maar dat komt ook omdat je ziet gewoon veel meer wat er voor je misgaat. Mm-hmm. Toen ik linksbuiten was, interesseerde me dat helemaal niet. Ik wilde gewoon de ballen hebben. Ja. En ik wilde mooie acties maken en goals maken en voorzetten geven. Dat was mijn voetbal. Ja. En als wij hadden gewonnen en ik had geen bal geraakt, dan was ik niet eens in een goede bui. Linksbuiten is Max Huibers, is vandaag jarig trouwens. Maar daar heb ik dus ook mee gespeeld. Die interesseerde zich ook geen reet voor die hele tactiek. Daar was hij totaal niet mee bezig. Nee. Die voetbalde puur op intuïtie. En hij heeft toch een aardige carrière als TD. Hij gaat nou stoppen dan aan het einde van het seizoen bij AZ. Maar ik vind het ongelooflijk knap wat hij daar mede heeft neergezet. Wat denk je van Pierre Vermeulen, om er maar eens een linksbuiten te noemen? Ja. Die was helemaal niet met tactiek bezig. Nee, maar de enige met zijn actie bezig. De meeste niet. En bij mij is het dat pas begonnen toen ik op het trainingsveld stond. En volgens mij heb ik dat hier ook wel een keer verteld. Nico Jonge die kwam naar mij toe en hij zegt, wil jij niet de jeugd van MVV gaan trainen? Toen liep ik... C1 was dat toen, hè? Ja, samen met de Stengel van Bommel. Ja, Willy van Bommel. En toen keken we elkaar aan. Die was rechtsbuiten, hè? En Van Bommel zag ik geen trainer. Daar heb ik maar 1,5 jaar mee gespeeld. Maar dan zag ik, dat is ook nooit goed gekomen. Toen zeiden we van, weet je, we gaan het gewoon doen. Ja. En toen zijn we begonnen met op goal schieten. Veld 15. Lekker deden we zelf. Lekker Veld 15. tegen het woonwagenkamp aan. Op zo'n klein stukje gras. Dat trainden wij daar ook. Partijtjes spelen en zo. En zo is dat langzaam gegroeid. Overigens, Danny Buijs vertelde ook hier, dat hij helemaal niet in de eerste fase van zijn carrière bezig was. Dat hij ooit een keer trainer ging worden. Dat heeft ook lang geduurd. Dat heb je ook nog meegewerkt bij Feyenoord natuurlijk. Hè? Ja, als je mij dan toen had gevraagd, had ik gezegd, ik ben ook geen trainer. Nee. Zelfs als ze over mij zou zeggen. Ja. Maar Peter van den Berg, wat staat je daar wel van bij als speler? Als een hele sterke, robuuste verdediger. Ja. Groot, koppelsterk. Ja. Ik vond het geen slechte verdediger. En hoe gaat dat dan op het moment dat dan die naam valt bij MVV? Zeg jij dan van nou oké, dat zie je dan? Of hoe is dat zijn werk gegaan? Nee, ik wil me daar bewust niet mee bemoeien. Ik ben niet een dienst. Hè. Nee. Ik zit in een toezichtsorgaan. En wij hebben een technisch directeur in dienst en een algemeen directeur. En het is hun taak om een elftal samen te stellen en om mensen aan te stellen. En ik heb alleen altijd gezegd, je mag mij altijd om advies vragen. Ja. En ik kom ook 1 of 2 keer in de week bij MVV en dan praat ik gewoon met iedereen en over van alles en nog wat. Maar ik heb me hier niet bewust echt mee bemoeid, omdat ik het ook niet wist. Nee. Want ik heb niet met Peter, ik heb Peter gehad als speler, een goede jongen, maar ik kan niet beoordelen of het ook een goede trainer was. Nee, volgens mij zei hij wel, maar corrigeer me als het niet zo is, Van den Berg, dat jullie wel, toen hij net was aangesteld, vrij snel gesproken hebben met elkaar, toch? Ja, ik heb op met hem gesproken, ja. Dat heeft MVV ook gevraagd. Dus ik heb ook met hem gesproken. Ja. Wij wilden Roel Koolmans al naar voren schuiven in die tijd, hè? Roel Koolmans? Wij hier aan tafel. Ja, nou ja, Roel is natuurlijk wel vind ik ook een potentiële kandidaat. Ja. Alleen die wilde er op dit moment niet. Nee. Waar moet het met MVV eindigen dit seizoen? Wat is het doel? Of wat vind jij daarvan? Ja, ik ben een realist. Je kunt moeilijk zeggen met dit elftal. Zeker in de situatie waarin we nu zitten, dat je nog play-offs gaat halen.
Als wij ergens rond de 12e, 13e plaats eindigen, dan hebben we het goed gedaan. Je moet alleen zorgen dat je langzamerhand ietsje sterker wordt. Dat ook financieel de situatie wat sterker wordt. En je moet dus toeslaan op het moment dat het ook kan. Kijk, nog niet zo lang geleden, toen Ruben speelde, toen hadden we Koen Kostongs, hadden we Janne Steukers, hadden we Matteo Waam. Die heb ik nog pas geleden hier zien spelen met ADO. Ja. Dat is een geweldige centrale verdediger. En we hadden nog een jongen, die speelt nu bij natuurlijk ook de keeper. Ja. En we hadden die jongen die nou bij Sint-Truiden speelt, centrale verdediger. Ja, Rijn van Helden. Rijn van Helden. Dat zijn 5 spelers. Kijk, als je dat nog een jaar bij elkaar had weten te houden, dan kan je dat jaar meedoen voor de play-offs. En dan heb je ook een kans om eens een keer wat NAC heeft meegemaakt. Maar dan zeggen mensen ook wel eens van, dat is het lot van clubs in de categorie van MVV. Als je goede jongens hebt, dan zijn ze binnen een jaar weer weg. Is dat te makkelijk dan? Kun je meer doen om die jongens te houden? Nou, dat is wel een probleem. Dat is wel een probleem, maar je moet dus streven naar een situatie dat je dat niet hoeft. Maar je zit natuurlijk ook met het belang van die spelers zelf. Hè? Ja. Kijk, als jij als jong kereltje in één keer naar Utrecht kan, dan moet je zo'n jongen maar blokkeren. Dus dat zijn best lastige dingen. Het heeft natuurlijk ook te maken met de kwaliteit van wat erachter zit. Als je een pipeline hebt en je hebt een aantal spelers in het eerste die geld kunnen opleveren en je weet dat vanuit de jeugdopleiding binnen 1, 2, 3 jaar 1, 2, 3 basisspelers eraan komen, dan kun je ze ook voorkomen als je dan niet moet. Nu vind ik, Bert zegt het exact hetzelfde wat ik zeg, alleen ik geef er wat meer kleur aan. Je moet gewoon de komende 3 jaar, en ik chargeer, niks van MVV op sportief gebied verwachten, behalve af en toe een leuke wedstrijd. Het stadion heeft prioriteit. Want als jij over 1, 2 of 3 jaar een fonkelnieuw stadion hebt staan, is dat ook aantrekkelijk voor andere spelers. Als jij dadelijk een jeugdaccommodatie hebt staan, moet je Lommel kijken op LinkedIn. Jeffrey was hier recent. Die hebben een totaal nieuw trainingscentrum gebouwd. Ja, en spelers zijn daar ook gevoelig voor. Voor dit zijn ze het gevoeligste. Maar ze zijn ook gevoelig voor een goed veld. Naar de toekomst toe is het natuurlijk heel belangrijk dat die jeugdopleiding ook kwaliteit krijgt. En op dit moment is die kwaliteit nog, tenminste nog niet zichtbaar. Ik zie dat niet binnen nu in 1, 2 jaar mensen aansluiten. Maar goed, het kan snel gaan, weet ik veel. Maar dat zit dan wel in een visie. Ja. Want MVV zal altijd creatief moeten zijn. Maar Ajax verliest ook... Ja, Ajax is niet het goede voorbeeld. PSV of Feyenoord verliest ook altijd zijn beste spelers. Zelfs grote clubs in Duitsland. Niveau verliest hebben die met hetzelfde probleem te maken. Feitelijk hetzelfde. Ja. Maar je hebt wel nachtschoep, om een goed Duits woord te gebruiken. Ja, heb je nodig. En dat heeft met visie te maken. En kwaliteit, goede trainingsvelden enzovoort. Nachwuchs. Wat wij zeggen, jongen. Nee, ik zeg nachwuchs. Ja. Dat vind ik, daar hou ik me wel mee bezig, dat de visie, dat we ons daaraan houden met z'n allen. En met de visie bedoel ik een bepaalde manier van spelen, een bepaalde manier van trainen. En nou is het best wel moeilijk om dat allemaal in de gaten te houden. Je bent ook afhankelijk van de mensen die daar werken. Maar kwaliteit van mensen maakt het verschil, overal op alle niveaus. En dus je hebt gewoon goede jeugdtrainers nodig om te beginnen. En als je een goede jeugdaccommodatie hebt en je hebt dan goede jeugdtrainers, dan heb je ook een bepaalde zuigkracht. Ja. En dat zijn wel randvoorwaarden om tot een goede jeugdopleiding te komen. En dan is de volgende stap het herkennen van talent. Want dat klinkt misschien heel makkelijk, maar ik heb vaak met Mark de discussie gehad. Zeg, zien ze dat nou niet? Ik bedoel, wij hebben toch niet de meeste... we hebben toch wel een redelijke carrière, dacht ik, hè? Ja. Zien ze dat dan niet? En goed. Maar ook specifieke kwaliteiten, wat ik in het begin zei. Dat je, vooral, denk ik. Als iemand, je hebt dat ook wel eens gezegd over... Dat zijn zo weinig linksbacks te vinden, goeie. En als iemand in de jeugd speelt en die is een redelijke linksbuiten... Ja, dan moet er ook iemand zien... die jongen moet je gewoon een keer linksback zetten. Hij is snel, hij is dit, hij is dat. Maar bedoel jij nou van dat je jongens in de jeugd hebt... die je op tijd brengt en vertrouwen geeft? Of bedoel je dan van dat je op tijd ook moet verlengen met jongens? Waar zit dat in die talentherkenning? Nou, beide. Kijk, je moet sowieso het talent herkennen... 10, 11-jarige leeftijd, wanneer ze bij MVV binnenkomen. Ja. En dan moet je ze ook begeleiden. En dan moet je gewoon ook zo'n jongen op het juiste moment een contract geven. Bijvoorbeeld Cies zijn zoon. Jesse, ja.
En van daaruit... maar dan moet je ook de invloed hebben naar de staf van het eerste elftal. Want zo'n jongen moet natuurlijk dan wel een kans krijgen om bij dat eerste elftal te komen. Ja, zeker. Zoals Owaisa die ook gehad heeft. Ik maak voor jou de bruggetjes hier. Ja? Nou ja, ik vond het wel leuk dat hij zijn debuut maakte in Jong Oranje. Ja. Doet het natuurlijk, wat jij ook iedere week zegt, fantastisch bij NEC. Ja. Precies in de setting zoals je dat hoopt, hè? In de stromende regen in die Warden. Ja. Tegen, wat was het? Slovenië, Slowakije? Bert, maar iedereen die hier aan tafel is aangeschoven ooit, hè, sinds wij dat samen doen. En zijn rol moeten we ook niet onderschatten. Die carrière, Ruben ook, het is ongelooflijk. Alles wat hier gezeten heeft. Nou ja, Levi Smans, Owaisa, Van Bommel, ga maar door. Ik hoor heel veel voor zijn kruisbanden voorbij. Ik wil zeggen, ze zijn allemaal geblesseerd geraakt die jij nu noemt. Ja. Watjes. Ja, een hele goede drive, zeg. Ja, vind ik een goede speler. Iedereen voorzichtig zijn als je naar huis gaat zo meteen. De naam van Ajax viel net. Er is er best wel wat te doen geweest om hoe er met Heitinga is omgegaan. Hè. Zijn trainers nu meer aangeschoten wild dan dat ze dat vroeger waren misschien? Hoe zie jij dat? Is de druk groter of valt er wel mee? Ik denk dat het net zo groot was vroeger. Alleen de mogelijkheden van aandacht die zijn totaal veranderd. Ik bedoel, er is zoveel social media. Ik bedoel, dat was er vroeger niet. En toen ik bondscoach was bijvoorbeeld, als we dan een slechte wedstrijd hadden, als ik dan de volgende dag de tv aanzette, dan stond mijn kop ook groot op de tv. En dan als ik de kranten opensloeg, precies hetzelfde. Alleen nu komt er nog eens een keer een hele bubs achteraan. Ja. Dat is een groot verschil, denk ik. Maar een trainer, en in onze tijd werden ook trainers ontslagen, ook bij MVV. Dus dat was toen ook schering en inslag. Ik zie niet. Het lijkt wel zo, maar dat heeft te maken met de aandacht, met de media-aandacht. Dat is ook een beetje het probleem wat bij Ajax zit in deze periode, dat daar iedereen over elkaar heen duikelt. Ja, de problemen zitten daar veel dieper als de trainer natuurlijk. Maar neem niet weg als jij als trainer komt en niet presteert. Het ziet er en niet uit en je haalt geen punten, niet genoeg punten. Dan weet je als trainer dat je op een gegeven moment een keer aan de beurt bent. Dan hou je die druk van buitenaf als club vaak niet heel lang tegen. En volgens mij wilden ze hem ook niet heel lang tegenhouden. Soms moet je ook al ben je Ajaxiet, ook al word je gevleid en gecomplimenteerd en jij moet dat gaan doen, soms moet je ook gewoon nee zeggen. Ja. En dat is voor zo'n jongen als Heitinga, die moet of een betere zaakwaarnemer hebben of betere vrienden die tegen hem zeggen, dan moet je nooit aan beginnen. We hadden met Danny Buijs vorige week nog over. Ja, hè? soms moet je... Hij zegt ook, hij zit toch op een fantastische positie bij Liverpool. Nee, maar zo'n Ten Hag is gek. Hij is net... Nee, maar Ten Hag is gek. Die gaat hier aan beginnen. Weet Danny, als Danny bij Liverpool had gezeten en de volgende dag belt Feyenoord, dat hij hoofdtrainer van Feyenoord kon worden, dan krijg je hetzelfde. Dat is een uitdaging. Het kan. Geloof nou, van de 10 keer maar zeggen... Heitinga heeft had die ervaring nog niet om een grotere club dan gelijk. Ajax al een keer getraind. Een paar wedstrijden, toch? Ja, een half jaar of zo. Hoeveel was dat? Een half jaar ongeveer, ja. Vanuit jong doorgestroomd destijds. Maar weet je wat het voordeel is nu bij Ajax? Nu realiseert iedereen zich wat voor een puinhoop ze ervan gemaakt hebben. Ja. Eindelijk wordt dat door iedereen geaccepteerd. Ik heb die Michael van Praag nog niet gehoord. Normaal komt hij ook nog wel eens een keer langs. Van daaruit kun je nu zeg maar opnieuw plannen. Het is misschien wel te lang gedoogd, zeg je dan daarmee? Ja, dat denk ik wel, ja. Even aan de rand nog, hè. Het is een beursgenoteerd bedrijf, hè. Ja. Is dat een verschil? Ja, luister, dat is voetbal. Maar als we dan toch naar de beurs willen gaan, want nu komt de discussie, moet Ajax wel een beursgenoteerd bedrijf zijn? Nou, mijn mening zou zijn, als je zo'n klerenzooi ervan maakt, structureel, geen organisatie, niemand dekt elkaar, niemand weet wie het echt voor het zeggen heeft, dan moet je het niet met een beurs gaan rondlopen. Nee. Mag je van verwachten dat het serieus, hoe zeg je dat? Business acumen, dat is een heel mooi Engels woord. Ja. Dat je precies weet, en voetbal, bal op de paal, je verliest. Juist. Andere stemming, natuurlijk. Kijk, maar organisatorisch wel, hè, Bert. Je kunt het wel organisatorisch goed neerzetten. Maar je moet er altijd, maar je moet nooit vergeten, voetbal is, je hebt te maken met mensen, je hebt te maken met fysieke prestaties. Ja. Een speler die nu 100 miljoen waard is, die kan in één keer over een week 0 waard. Ja. Nee, dat is zeker zo. Met blessures en wat dan ook. Dus dat is niet makkelijk, hoor. Nee. Nou, er zijn weinig zekerheden in het voetbal, maar dat is één zekerheid. En dat is dat Dick Advocaat altijd trainer blijft, toch? Ja. Tot in zijn graf, denk ik. Ja. Is toch prachtig, Curaçao, net WK?
Maar Korpot ook, hè? Ja. Onderschat En dat Korpot. niet, hè? Ja, en Korpot. Dat wil erbij zeggen, inderdaad. En Kees, En hè? Kees Jansma. Ja. Ja, dat vind jij, heb jij ermee De gewerkt? Bermuda-driehoek. Jazeker. Ja. Ja. Pot ken ik al heel lang, want vroeger in de jeugd speelden we vaak tegen elkaar. Hij speelde bij Sparta en ik bij Go Ahead. Speelden we vaak op een Nederlands kampioenschap. En Dick ken ik ook al heel lang, ja. Ik zit even te denken, heeft Korpot ook niet 1 jaar bij MVV gespeeld? Bert? Ja, Ja, toch? zeker. Maar dit kunnen we naar ons toe trekken. Advocaat, verleden bij VVV en bij Roda, Ja. Korpot bij MVV. Ja. Moeten wij niet gewoon... Kees Jansma is een paar keer gesignaleerd op de Vrijthof, dus dat telt Ja, ook mee. Nou, ik denk Pot, die Vaker. die kent de Jan. vrijdag ook wel. Dan kijk je toch even naar het orakel. Een puntje tegen Jamaica, is dat voldoende? Ja, dat is voldoende, maar gaat dat lukken? Ja, maar wat Bert nu zegt, die gasten van Jamaica, die spelen allemaal in de tweede divisie in Engeland. Hoe zeg je Ja. dat? Championship. Allemaal kerels van 1,90 meter. Vorig jaar hebben ze 2-0 gewonnen, hè? Zou best kunnen. Ja, de vorige wedstrijd tegen Jamaica hebben ze 2-0 gewonnen, maar nu moeten ze uit naar Jamaica. Oh, ze moeten naar Jamaica. Ja. Heksenketel. Ik zag een verhaal dat... Wel, dat is voldoende, hè? Kijk, wij hebben daar nog nooit verloren. Ja, We hebben nog nooit gespeeld. Ja, Ja, maar pas op. dat Ono nooit bij Jong Utrecht Ja, verloren. maar het zou wel heel lullig zijn. Ja. Ja, en het zou wel heel lullig zijn, omdat Dick Advocaat nu wegens privéomstandigheden er niet bij kan zijn, dat je dan ook tegen nederlaag aan zou lopen. het kan natuurlijk ook een extra motivatie Ja, dat zijn. zeggen ze. Hè. Ze zeggen ook, we gaan voor de trainer. Dat probeer je dan natuurlijk Ja. uit te halen nu. Maar Maar er gaan 2 vliegtuigen met supporters mee. De halve regering gaat mee, las ik inderdaad. Bij VI ook nog, dus dat moet goed. snoepreisjes, hè? Ja, zou er ook bij willen zijn als je Ja. ook de kans hebt. Zullen we nog even kijken naar het spoorboekje van Ja. de Limburgse clubs? Ik wil nog even, Alweer? Ja, toch nog een keer. We hebben toch nog 1 keer zien. We hebben een week zonder voetbal moeten Hoop doen. jij een uitslag? Jij de eerste, Maurice. VVV Willem 2. 1-1. Oké. Ja? MVV Jong AZ. 1-2. Ja. En Roda, Maurice. Emmen Roda 1-1. En dan hebben we nog Sparta tegen Fortuna. 0-3. 0-0. Ja, Dat een uitslag. Sparta is een goede ploeg, hoor. Ja, weet ik. En 0-0. daar op op de het nul kasteel... spelen. We moeten op de is nul lastig. spelen. 0-0. Is pas 1 keer gebeurd dit seizoen. Hè? De Daarom. hele Eredivisie een 0-0. Clean sheet. 1 keer 0-0. maar. Ja. Ja, dat is ook apart. Bij alle clubs. Ja. Ja. Hebben ze er een beetje verstand van, Bert? Of... Ja. Kijk uit wat je zegt. Goeie leermeester. Hè? Ja. Goeie leermeester. Heel goed. Dankjewel dat je er was, Bert. Succes bij MVV komende tijd. Dankjewel. En ook de groeten aan alles en iedereen. Zeker aan Ruben ook. Ook een vriend van de show. Dankjewel Reginald. Dankjewel Maurice. Tafelvoetbal is er volgende week weer met Tijani Babangida. Graag tot dan.